Ik denk het wel. Ik heb een paar verslavingen. Onder andere mijn winkel. Mijn winkel is mijn verslaving. Het is mijn werk, maar het is ook mijn verslaving. En ik kijk heel graag televisie. Als ik thuis kom, zet ik de televisie aan en wil ik even weten wat er allemaal gebeurt, wat er op televisie is, het nieuws. Eigenlijk van alles. Verslaving vind ik een groot woord, maar ik vind heel veel dingen leuk om te doen. Knutselen in huis tenminste, alles opknappen, schilderen, dingen in elkaar bouwen en doen, dat vind ik heel leuk om te doen. En van een oude kast weer iets heel nieuws maken. Ik heb best wel veel verslavingen, ja, niet echt verslaving. Ik ben verslaafd aan parfum verzamelen en aan online shoppen, de hele dag op websites kijken. Ik ben verslaafd aan schattige filmpjes kijken van lieve kleine dieren en puppies en zo. It's like you never forget the way it's got to be. It's nobody's concern, cause they all know how it burns when you're not here with me. Ooh, so write my wrong in the sky, cause I can never deny this feeling. Waarom heeft u die verslavingen? Te veel vrije tijd, denk ik. Hele avonden. Oh, en ook nog series kijken. Gossip Girl op Netflix. Hele dagen door. Achter elkaar.